ticket. In seen a live video of TikTok, Baba. That was. A brave and a brave wake us for you. Though this need to be fun, a brave and the man woman may throw. Yeah, is what I know. The sea brifana. Kan zo'n baby is het daar wat ons ontmoet, huh? Als hij wat bij mijn zin of die wit in mijn throat. Ik denk, ja, dat ik de fuck is het dude. Maar met zijn kick in zijn smile, zie damn, is cute. Ik zei hem, baby, zei je smile na. Ik was aan jou, wist het op je einde. Ik zoek je eerst ruimte of dit op mijn eigen. Dan bij dit boy, zei je smile na. Maar aan jou schreef ik die brief. Zodat zij kan weer dat baba, ik voor jou lief. Een brief van de vriend van mijn antwoord is ja, papa, ik zal mijn hulp trouwen. Ik zal mijn jou trouw. Ha. Baby, maakt zij van mij jouw vrouw. Een brief van de vriend van mijn antwoord is ja, papa, ik zal mijn jou trouwen. Een brief van de vriend vrouw, ik is voor jou. Oeh, niet de brief van de vriend vrouw, die man wie me meetrouw. Die alles wordt aan jou. Oeh, niet de brief van de brief van de prima gaan hand in hand. Tot die dag wat ons voor de kansen staan. Onze gaat zomaar samen. Hij bloemetjes op je rode mat gooien. Ons rema samen. Ons maken hart samen. Blij. De brief van de prima mijn antwoord is ja papa, ik zal mijn jou trouw. Een brief van de prima vrouw, ik is verliefd op jou. Het is een brief van de prima vrouw en die man van mijn meetrouw. Ik zie alles wat aan jou. Ja. Een brief van de prima vrouw. En die man die me meetrouw. Ja, een brief van de prima vrouw, baba. Oh, een prima vrouw.